Last Christmas van Wham. Deze kerstklassieker nemen we in deze video door. Hoe je hem mee kan spelen met het origineel. En misschien wil je er wel bij zingen, dan leg ik ook uit welke akkoorden je daarbij kan gebruiken. Ook neem ik even de zangmelodie door, hoe je die kan spelen. Gewoon met de vakjes, met de muzieknoten, zeg maar. Dat is ook wel leuk om erbij te kunnen doen. Ja, we gaan beginnen. We nemen het hele nummertje eventjes door. Origineel is overigens met een capo op 2. Dat laat ik zo ook eventjes zien. Hoe je dat mee kan doen. Ja? Als je nog geen abonnee op ons kanaal bent, abonneer dan even. Dat zou tof zijn. Dan blijf je ook op de hoogte van al onze video's. Ja, dan gaan we snel van start nu. Als eerste laat ik even de strumming zien. De akkoorden zijn C-akkoord, A mineur, en dan D mineur, en dan de G. Ja, dit is even zonder capo. Ik laat hem zo even zien, ook met capo. Dus wat we krijgen, we doen 2 akkoorden, 2 maten C, 2 maten A mineur speel je, D mineur speel je 2 maten. En dan G 2 maten, dus het hele nummer hetzelfde. En wat we doen qua strumming is deze. Dus je hebt down, down, up, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, up. Gaat door, dat klinkt dan zo. Gaat hij door. Etcetera. Dus steeds down, down, up, down, up, down, up. Nou, als je met het origineel mee wil spelen, doe je dus een capo plaatsen op de tweede fret. Dus capo op 2 en dan heb je deze. Ja, en dan heb je deze helemaal. Dat is eigenlijk de strumming, gaat dus de hele tijd door. Ik laat nu nog 1 dingetje zien. Dan laat ik even de capo eraf. En dan doen we even het melodietje spelen, wat erbij hoort. Dat is ook wel leuk. Dat laat ik even zien met de tabs erbij. Dus we beginnen met de melodie. Ja, dus we beginnen met het derde vakje. Nog naar het tweede krijgen we deze. 3, 3, 1, 0, 3, 3, 0, 1. Ja? Nog 1 keer die eerste 2. Ja, dat is de melodie van de eerste 4 maten. Dan gaan we verder naar de volgende 4. 3, 4 en dan gaat hij weer door eigenlijk. Ja? Dus dat is het melodietje. Nog 1 keer helemaal. Gaan we hier naartoe. Dat is die. Kijk, je ziet dat ik het met de vingers speel, maar je kan het ook gewoon met plektrum doen. Etcetera. Ja, dat is het eerste stukje van de melodie, de tekst. Dan hebben we nog dat leuke stukje met die dit gedeelte. Met die belletjes, zeg maar. En die spelen we ook eventjes door.
gaat hij eigenlijk weer opnieuw. 0, 2, 0, 1, 3, 1, 2. Rijmt die? Die is even lastig. Derde vakje van naar 4. En hier kun je doen. Zo. Dus dan doe je 5, 1, 3, 0, 0. Kijk, ik deed hem net zo. Dat is ook een leuk trucje. Dan speel je 5, 6, 7, 0, 0. Dan zitten ze wat dichter bij elkaar. Ja? Ja, dat zijn die elementjes ook van deze.